belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Volgens Kenneth Valpoort van de vakbond voor horecapersoneel HoreCAF moet de rechter uitspraak doen over de situatie dat sommige werkgevers werknemers willen dwingen zich te laten vaccineren. Dat zegt Valpoort vandaag tegen de Extra. Het gaat over het feit dat er 2 mensen zijn die werkzaam zijn bij een casino, niet gevaccineerd zijn en volgens de werkgever niet op het werk mogen verschijnen. Maar volgens Valpoort is er niks in de wet gezet dat mensen verplicht om te vaccineren. Hij vindt het daarom verstandig dat de rechter hierover uitspraak doet. De Extra meldt vandaag dat alle vergunningen gereed zijn en daarmee alles klaar is om Sandals, het Barbara Beach Resort, over te laten nemen. Er komt dus een nieuw hotel op Curaçao. Er komt een investering van $40 miljoen en er zullen banen worden aangeboden aan meer dan 1000 mensen. De Extra spreekt dan ook over goed nieuws voor het toerisme en voor het eiland zelf. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honra de por servir e de contribuir ao bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo compensação. Coração chiquinho no meio do mundo. Se a botar coração, nota importância, botar ela flow. A botar coração, botar me em lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor Curaçao. Bij de laatste verkiezingen voor een nieuw parlement op Curaçao deden 353 mensen mee. Ze stonden kandidaat op een van de lijsten. Bijna 200 van hen hebben nog niet een registratie ingevuld over het aantal donaties dat ze voor de verkiezingen hebben gekregen. En volgens Raymond Pacheco-Reumer, de voorzitter van het Curaçaose stembureau, is dat verplicht. Iedereen die dat niet doet, is strafbaar, aldus Reumer. Hij doet daarom een oproep aan alle kandidaten om een dergelijke lijst in te vullen en aan de politieke partijen om de kandidaten te helpen bij het invullen van die lijsten. Positieve cijfers over het toerisme op Curaçao. Het CTB, het Curaçaose Toerismebureau, heeft bekendgemaakt dat er in de maand juni meer dan 21.000 toeristen naar Curaçao zijn gekomen. En daarmee is het de best scorende maand sinds het begin van de coronacrisis. Er kwamen meer dan 12.000 toeristen uit Nederland en bijna 5.000 uit Amerika. Het CTB hoopt voor de maand juli nog betere toeristencijfers te kunnen presenteren. Geluidsoverlast bij uitgaansgelegenheden blijft een groot probleem op Curaçao. De Extra meldt dat afgelopen weekend 6 zaken een proces verbaal hebben gekregen wegens geluidsoverlast. In bijna de meeste gevallen ging het om een ingehuurde DJ waarvoor geen vergunning was aangevraagd. Het gaat om 6 zaken in de omgeving van de Venezuelaweg en de Schottengatweg West. De Extra meldt vandaag dat bij een verkeersongeluk op de Caminha Rignald Recordina gisteren een motorrijder ernstig gewond is geraakt. Hij heeft verschillende verwondingen opgelopen aan zijn lichaam en aan zijn handen en voeten. De man moest met spoed naar het ziekenhuis worden overgebracht. De politie onderzoekt wat er precies gebeurd heeft, maar in eerste instantie lijkt het erop dat de man een auto inhaalde en daarna tegen een andere auto aanreed.
Taxichauffeurs in Otrobanda hebben gisteren de taxistandplaats in Otrobanda opgeknapt. Het is nu weer duidelijk zichtbaar dat sommige parkeerplaatsen in Otrobanda gereserveerd zijn voor taxichauffeurs. En dat betekent dat mensen zonder vergunning niet op die plaatsen mogen parkeren. Volgens de chauffeurs hadden ze al vaak aan de overheid gevraagd om hier iets aan te doen. Er kwam geen antwoord en daarom hebben de chauffeurs het zelf aangepakt. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.